Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru saya luka video. We ban alas ma wan sweet odi en wan gra welkom kom baka atru media ATM TV de tapas strati en dat de wo taki na wan barada jaso. Eigenlijk usabik bananga suma motaki. Ai dodo fawaka. Yen takip chintela nga gimera wat akoloiti na woyo isabi zo. Druk in na woyo me bedoel geluiden. Geluiden in na woyo en druk in na woyo. Elkaar dus maar verkouden. Ja. Oké. Eigenlijk moet we festeren wan Sweetie sneesjari saptaki ayari sinayari fu asneki. En dan snees barada voor uno. We wens den ook toe happy sneesjari. En we volgen in de assemblee. Taki asanda chak commotie in de assemblee tussen NDP, Nanga, VHP, P Jogi, Ventaki Asniki, moest go in een veld, Gonyanding. Passerato, 5 en atori. Yogi, confrontes mag me eerst. Ja. Ala des ma say yo komi. E proteli ala ma, mine kano ane proteli ala mala. No go sawa bonde. Ala mi hoop om sawa bonde. Om voor Yogi gesproken. Kisam tak alas ma weer riflo. Vea peesref weer riflo. Isi wan trafea vea do de dondo uitspraken dan. In Lukutuma in PHP doet dondo uitspraken. En nu was man het tijden man. Maar na de no point assemblee more. Na de bakker assemblee. Die bakker kun na assemblee maar je beledig dus. En trouwens bakker de minister maar nee krima foto. Ze zo beledig. Serieus. Zo beledig. Yo give me hè. Mina sa fama dus to so lang na assemblee. So man sa nap no one. So bijdrage aan mijn jeugd. In een team. So bijdrage aan mijn doel. In een ontwikkeling van konden in een jaar. Sa amas dong in een assemblee. Gini. Na lek fat pamane. A omom mi bek a onkol mi. Dat nog mi lop de magati. Bekarama yoku. Mamleti. Oleh. Messi. Wie is van deso? No de met taxo maar in de assemblee no man taxo. Man taxo. Ja, hoogste college van staat. Ama me kako de laatste college van het Van staat. de heer Wereldbal. En dan man is man. Alle de via beren lafu. Dan met club gaman. Ja, ze mister asoma stemt op ama. Mama idu kon na assemblee. Mane pasta per. En nu kwam mga vrouw met zo'n salas die de zoden maar dat mane pasta. Ik denk na einde van man. Ik denk aan nieuw VAP. Ik denk dat de pot zo'n man tap alles. Want dadelijk je gewoon wat naar de strafpassen zodat je dus mau bombarderen. Dat je pas komt van gewoon des man. Ja, want dat me bo actie, actie taki wal. Ik rata eten die des man. If attendis. Maar si des man lekker rata. Daarom ik denk ik. Nya gratis. Die des man. En si des man lekker rata. Hier is sprake van man. Nasa de meis don takite de onderlinge drinken whisky. De pasta de patrão black label, blue label, dan a contre money. Kere mas de onderling. En dit de bara, en dit de food, de doxa. Dan a de big patra label, maar de standaard de meis don takite. En de meis don lachen. De massa tak de kisa volk in de maning. De kisa volk in een werkkring. A volk dong. A volk neviri. A volk is een sterke volk.
volk dyan ang bigi botok Titanic safe sa ala watra kasik fa wani. Volk nespang. De mij die verhogen, plus dus massief verhogen, dus massief verlagen. De nespang. De one vakbond net tak je de mamoro. Alle de vakbondleider of na bestrijd of nou. Je niet de man leiders ja, dat is dat. De mij kan de man vakbondleiders. Look say sang na de rokoman. No one jeti de man no af na de vakbondleider. Is toch? De man te misschien wel zeggen maar die is zo van wow. Sama dis komando di rokoman. Não, cara, mas está melhor assim. En wat ko ooruk ba? En pinayomu fama amana do next idesma. Dama de bijna 70 jaar. Fayo doen san idesma. Maar desma tam stem gil ja man dus dat toch desma fen takama roko sama no bode da peto. Omdat desma don. De man altijd ik desma wa hoop. Dat is maar don, dat is mijn stem die de man. Maar je pina. De man is schurker. Dan neem ik kwalijk pakken. Met vrede plakken leiders. Met vrede de man. Maar oké, een commotie in de samenleving, taki if NDP ook samen naar VAP, want de manchi president Proos naar Yanni Simons naar Bofa in het parlement. Ik ben 80% dat is man of hem. Omdat we zijn politicus verraden zijn. Je schrijft nog van hem hoe je nou aandraait. No, takito. De politicus zijn schurken, verraders. Gewoon dat mij horen van de voorjaar voor de gek. Alles is mogelijk. Alles is mogelijk. En volk ja, gemakkelijk geboren. Alles is mogelijk. Stel, NDP vindt 20 zetels. Nu een partij nu ook aan de NDP. Wat gaat dat gebeuren? Dat is een oppositie toch? De grootste partij. Dat natuurlijk, want dit is 20 zetel. 31 zetel dat Dorosi het is. Heb de man Bondurukawa. Bondurukawa tegen jou. Nou, wat het een andere rotzooi weer. Ja, dat op zij. Terwijl heeft toepassing, zodat de andere toepassing nog moet draaien afkomen. Dat kan de ook morgen beter de IT. Daarom ben ik politicus. Ze zijn president Kira, minister Kira, assembleelid Kira. Dat de jong wordt op het podium beloof dus maar om me sani. Dus dat om me dodo sani. Dat is dus maar gestemd die de bam. Er is maar gestemd bam. Dat is maar zijn ik dus maar bestrijd. En we gaan onder, you know, want je bent president en een vice-president. Zie? Alles voor mij is alles mogelijk. Maar is om mijn man bij baren naar teta. Met NDP nooit! NDP met bouwpan nooit! Nooit! Je voelt pa naar een zetel. NDP voor de mijn regering. De man is multimiljonair. Maar volk kiest de man toch? En dan volk kiest de man. En volk kiest voor NDP moro furu. Maar NDP no doro as zintas amos doro. Ja. De NDP boroko na mga tupate kande sa volk no belos tu. Maar volk na man bepal moro. As stem ba. Kung may lesin ng NDP for sito taka de regering. De man bondro ang frontier de man altijd. En dat tempo kot wel nog hoor. Ik nog een tax aan het, maar ik kijk nog. Ik nog een tax aan zomaar. Maar ik heb ook wat visie. Oké.
dat naar mening voor Dodo wat betreft approach voor Jenny Simons aan het bouw van een president. Ook toe, hoe zit dat hier een briefje? Kadoro. Je zou even een briefje dat hier. Ik luister meestal niet meer naar ze. Pe een briefje Kadoro zei, pe een briefje taki NDP, egi opdracht taki adin na presidentskandidaat. Maar Jenny Simons komt uit en Jenny Simons taki een briefje dat na fake. NDP nooit nog schreef zo'n briefje. En NDP nooit nog publiceert zo'n briefje. Maar vijf jaar dat hij in de politiek dat schreef hij. Maar ik van dat is op baan. Politiekers zijn rovers, verraders. Ze zijn alles in staat. Na uno de kori, tak ino maktak na zo'n man. Ino maktak na zo'n man. Maar ze zijn vrienden. Maar ze spelen ons uit elkaar om hun doel te bereiken. Ze moesten maar bedoelen als de politicus. Ja! Dat kon niet maar zo voor de prijs. En alle politicus je taxi? Allemaal met timmer en als er even spiegelen. Dodo, met tak vast aan de. Het NDP niet, maar kan aan bewijs. Dat hij ligt vaak, is hij vaak baas met dit. Nu de, en als er het NDP dat bij het de mas doen voor zich was het naast het NDP. Toen de man taxan zo naar. Misrefi, bijna. Meneer, want dit moet president worden. Dat is niet dat de man nou arkina. De man met alles dan zit hij. De man die met kwam bolees. Of hij, alles ja. Zeg de man voor dat man dat is. Snap je dat? Snap je dat? De man met alles dan volgens mij kan. Je kan just the book by the cover. De alles komt voor dan voor zich dat hij de Miami kwam bolees. Of no jongen. Zeg de man voor dat man dat alles wat. Zeg de man op zo aan zo. Maar no niet no man dat niks is. In een matcha verwarring komt tussen de man. No zo dat in een hand niet naar voor is. Oké, hoe je PL in Nikeri en PL Somoharjo appa, want is not to Somoharjo de appa nanga a zoon. Appa taki fadong na rechterlijke machtssting. Vind taki Adin Winnie a case swing en toch de one toch denk go in hoger beroep. Na schakel de one schakel Adin uit. Sommige je taxo. En uno takato dat ik ba. Maar no we hier taki Adin eme Adin. Sommige je takatori dat. En sommige je tekenji Adin. Vijf en een pistool dat hij. Sampai tegen zo. En nog Alassane konta pas schreef sam tegen te deze mannen toch. A mij zoeken precies. A solliciteren, a mij solliciteren. Oké. Nou een geheime sollicitatie aan mij doen. Met mijn arki Bronto. Bronto taki. Ik had nooit feitelijk een meisje. Wat Bronto doe ik wat homo dan meer Bronto taki. Ik had nooit gezegd dat ik met NDP Bouterse niet zou werken, maar met Brussel zeg ik nooit meer. Maar hij vergeet dat hij Bouterse 5 jaar heeft tegen, 10 jaar heeft tegengewerkt. Dat ze, de man schreef kost zo man. Je wist dat de man dat kon jagen, altijd niet dat ze gaan je wegjagen.
Kom ik de helft van het tekort. Ik heb purpurus Marokko. Ze gaan je wegjagen. Dus er is maar dat je afgebeeld op dat podium. Kan voor me stemmen, kan voor me stemmen. Die mensen zijn niet gek. En nu begin je schrijft bij de bakker de man. Had die niet gestolen, had die niet dit naar huis gebracht. Die de man, ja, die Mars. Ik boy op een rechtszaak. Die kritiseert een rechtszaak. Sansa onderzoek om nog sorry dat een recht mag ja en een macht is VIP macht. Maar de mij bepaalt. Merci waarom mij takkie. Mijn minister Kulip zien vast mij takkie van hem in regering. Ik dacht mevrouw Inesing. Alla contre monego nee brada dat je begi contra minister baka. Wat Kulip zien bijna hij contract man. Dat is mijn sincerie. Dat is mijn avond. Wat gekoelschrift dat contre. Dat is mijn kost door 5 jaar aan het doen niks. Dat is mijn kost door 5 jaar aan het doen niks baka. Dat alla contre monie ik doe naar je brada bedrijf, je omo bedrijf. Wat? We zijn Suriname zo stom. En dom. Maar de me artista somos hard, yo que tak na niet. Ja. Somos hard, yo. Je não sabia, né? Ama esse cultiar ala follow coi hockey's baka. Ama sabe? En minutare follow coi hockey's baka. Is het einde met me. Zij dan mij patem boy. Zij na geen sommige hadden dan een boy wana Morocco Japanese strana. Zij de ama ne kwen matra Japanese. Ama voor dit toch wel tackle te kamer toch. Akondre. Tackle mag tek you en mag tek akondre. In Morocco ga akondre non costo da pedero cogiu. Não é boy. Te you dede da you boy mus conda te you boy dede you boy grand. Dat is er niet eruit. Amana presi ana solicitera, mij solicitera NDP. Bronto na stille te solicitatie, bronto edu. Nee, pa. Want de man kost NDP te. De man van de NDP. Van mij doe ik een meisje naar een hoge Hollands. Het is van mij dat in de assemblee. Nou, amantra minister. De eigen baasje aan Mars. Dan ook, de man baasje aan Mars. Plus alleen aan mij verdedigen, Adin. Gewoon no aan mij zich toe voor Adin in wat hel. Ja, tak Adin want Trump president. En de man tapa man van de Trump president. Aan mij kan de meisje dit door toch. De mij is van een partij schrift behandeld, de schrift. Dat de man in bemoeit bijna in een presidentschap. Een partij dat wel makkelijk president kan komen. Dan kan de man dicht bij Mati voor de man. Het is alles aan het doen. Dat is een rustig, geheimzinnig sollicitatie. Oké. De man gaat iemand daar willen als president die samen met hem kan werken. Deze mannen zijn rovers. Daarom stel ik het aan het volk voor. If NDP not doing boom, moeten we een andere padje varen. Dus if NDP not doing boom, waka wantra passie. Oké. Altijd met betakking, we moeten iets nieuws beginnen. Trauma kopiëren, trauma fixing, trauma reserve. Ze hebben niets ervan gemaakt, omdat de man aan voeren. Aan mensen kwam makkelijk smaak, ze kan hebben leiderschap in NDP, en presidentschap, ze allemaal kan roken naar hen. Zo alle de monden, zo via periode, alle de partijen zijn. Kan de NPS even, NPS nog een partij samen met Kossi, maar kan de dienstregie, no, de no de zo kan niet. Ja. Ja. Dan met check alle partijen. Mino lop dem maar. En dan tak mino lop dem man. Mino lop van dem maar hoor blakas maar leven na baka.
Ja, sorry dat hij was met zo'n geluid. En sorry, bijna mina mag tak sorry die met tax op de man. De man tja plakas mal die go fara na baka. Met blaka man de tena bodem faba. Suma je bedoel? Yes. De man kies moro voor regeren mag in na konde. Zo zoeken het weer. Steeds zoeken ze. En de afvallig giden, afvallig vissen vadon. Daarom ik me altijd ik go die one nieuw sani. Oké. Daarom heb je go Papa Gio. to jakroa, Ja, ga ik voor iets nieuws gaan. oké. Hoe verstaan? Dat we gaan van Samsung taki Aladdin TV-kanalen sa Oppo Baka 2020. Nee, na satellietzender voor NDP. 5 na uitspraak voor dat TV. NDP afzender, VAP afzender. En nu kun je de brainwash-programma voor VAP. De mannen doen niks voor jaren. Deze is zomaar de mij met het programma. Akkurat ja. Hier van dus bij Takati, ze gaan $750 elke maand krijgen met om een procent. Elke jaar nog. Ja. Dan met dat dus mag moeten aan ons. Na kies aan mij, kies je baka. En aan mij pot je eigen, amore don volk aan mij pot kies je. Volk zal de mama misbruiken. Volk zal de mama pot don ja dat de wakata pe baka le pambro. A blaka volk dat mij pot agressen. Alles maar op die $750. Hey! Gewoon dat mij vertellen aan een story. Die je op dus maar money. Die je dus maar alle moeder kinderen bij sla. Die je dus maar de handicap money. Die je bij de cheta scoren. Wanneer de programma toe. Ja, Melissa moet blijven. Ze gaan het erg vinden als Melissa weggaat. Want zoveel scholen gaan geen brood meer krijgen. Bullshit. Baga bullshit. Melissa moet blijven, want ze geeft scholenbrood. Ah no, Melissa begint aan gaan. Melissa geeft een paar scholenbrood. Een paar. Alle kinderen hebben recht op een yoghurt, op een brood, op een bakkoef, op een sinaasappel. Dat kon er heel veel. Je mag veel go to, je mag voor Allah. Je mag veel grind Allah ding. Je mag veel, je mag tot dat herboes er legi. Je mag voor Allah money. Ah, only money. Dan ga slaaf money, blakke maas de mag voor. Ah, only money. If a volk denk je dat het makkelijk zo, vind je een kwartje van only money ja. In taklek me vos in jouw kwartje van only money ja. Alles gaan ze stelen. Van de fit met de NDP, de indruk, allemaal is plat. De dansen, ze willen ook deelnemen in het regeren. Deze mannen zijn dieven. Temme aardig van brood takken, temme aardig van FP takken. Dat is nog wel. Dus ik hoor volk om je voor de kijk tegen NDP. En nou je solliciteert in een geheimzinnig lagi. Is op die nacht wat dat gaat tikken. Moment hier die dat ik kom bij die bakker de potenteren minder en potenteren. Wat is dat mee? Wat is dat mee doen? De man nou doen net die first de man kost doen. Alle kwam meisje brengt ons doen dat man kost bak. Ah man nou go doen net die you. De man plan na fufuru. De man plan na fufuru. Kom hier. Wallet. Sei dat er is in de sana. De man aan money bij Minister voor volksgezondheid, allemaal voor money bij ons in Florida, Amerika, London. Zij de passen maar zitten. Alle de ministers always voor always. Zij de onderwijs waardeloos.
maar voor alle kondre money pai tra kondre score die dem chin dat dem worden chin voor dong. Omdat de maar sabe accepteren. Alla 5 jaar de maar kan al heb ik heb voor de boto in een passieve loon bakken lek slavo. Messi sani NDP ne prat voor tomorrow idee kijk grapje kom nog taksana ngam no koera. Idee kijk grapje spitri wan fraga des ma osomoro. Voor de boto des ma wani des ma pina. Nanga teranga des ma afunya ma blaka berena bona. Nanga teranga des ma afunya de frusto sardin. Nanga teranga des ma afunya de kurwa artapal. Ye borel ayo de kau bopro ye bori mana artapal. Mana des ma sarfane. Hier van maklore taki. Volk heeft ons maar dat gegeven. Dagwa zijn meer dus tien bargen. Degage! Kom ik van hier, degage! Dan mag je danken wat is met dat degage. Ga weg. Als mannen waar focus destijds kiezen, heb de mannen bij leedje erbouwd daar. Zo via niet daar zitten. Maar itakuwa sa fu den sak mo po na India kong. Maar ushiram din benya beskuit tak den tak ab de beskuit vers. Nee. Ramdin. Ja. Amatif chan. Zij kort chan. Ja, doen buitenlandse zaken toch? Dat is er samen te kijken. Ramdin no was man om at amang napko vol ga gewoon. Amanata wa Messi ade, a Messi fama e einde. Nu wa adviseer Ramdin begin in te pakken. Beginnen jullie in te pakken. Beginnen jullie patotos in te pakken. Alle stoelen, alle tafels wegbrengen naar die Maar tamang ba nga sila namang amang ego fu voorzitterschap fu OAS. Sumatei Takamoto. De meisje van de mij blunder, ja, Sumatei Takamoto. De man die zie, de mij voerja, ko bij pas na trakondre. De mij bankroet strana, ko bij digi pas na trakondre. Indo de man is panga onder. Volkspassante. Oh wee, a herkondre koti. De man is pang, alleen ko ifa herkondre. Zo de man is pang. If you give them a FFA, na gooi je zit smijden de Angrische straat. Wat hebben we? De mama tegen me. Mama, kom naar daar. If you give them a FFA, if them contact en gratai. If VAP is 50 zetel, dat is er nou maar een lauw. Dat una verstaan, una wango vooruit, dat we rokken die want corrupte dealers, want de corrupte handelaars, dan dat we wanneer. If de man vindt 50 zetel, dat als er een volk in lauw, dat als er een volk in rokken die corrupte drugsdealers, corrupte handelaars, dat die dat we rokken, dat die go rommels, die go begin jana trakondre, die go begin dumpland. De kotekinya na d'un plan confrin com me konya. Maar voor kota kato dat De die. pinau fosi dat de kotek afval na trakonde tiago konya. Maar ernstig, aben de van nou doen voor voedselhulp mo po na India konja. Na konja, ingredients ma money, ingredients ma prani, ingredients ma chapu, ingredients ma ouro, ingredients ma stilsa, ingredients ma sref ma roke, ingredients ma sabamiri. Alesi miri, tractor. Yang, como é que ele faz tractor hoje? Uno multi tractor nya, dong. Uno abde nya dat panodo. Ko in den bibliosina. Kali des mo tekten pada ma pina des ba foyala. Amino sidet serana ma. Abin nya pano. Dis met brani. Je zou ons hengel geven. Ze zijn een Je vruchtbaar. zou ons hengel geven. Waar is die fucking hengel? Je hebt ons hengel gegeven, maar visie nou de ene fucking lipa voor kissie. Je
zou ons hengel geven. Wouter NDP verwensen. NDP geeft ze kippenbal. Maar skippie. Nee, ik vind het belachelijk. Als er een pakket jou die des maar plus wat more waardeloos want plus you na begi igo begeng. Zelfs er is mogi. Ina respect ik volk. Je tek Ramos, de ik volk nyang, de je fura kondre money, je bij voor St. Florida. Alla say je bij. Dat volk moest accepteren. Dat volk moest accepteren. Oké. Want two politieke partijen, de man bundel kawang. Want ik ben tak altijd tak je toom si fu. Mina de mami na bo bundel kawang mi bo dukop. Dus in dus schrijf die de bundel kawang in de te De man verrieden. moest duk op. De man doen echt ja, alle den chin blakka partij. De chin kerti partij. Ze gaan niets voor blakka man doen. Doe jullie die dingen op, maken jullie die dingen als dampclubjes, terugkolclubjes, hoe lief aan politiek met rust. Weekers, je hebt 44 blakkaman partij, toch? Ja. Tegen 1 Kuli partij, 1 Japanese partij. 2 denk den blakka partij ook als sponsor. Nee, die staan niet. Alle den blakka partij zijn grootste deel ding. Die staan niet helemaal voor beetje. Druk 100 trui voor me nou. Druk 1000 trui voor me nou wanneer het komt kijk je 500 hectare grond geven. Zo verkopen ze het land. Om minister te worden. Ik zie de wrak dat me niet terug. Ik spreek de waarheid. Alle de 40 blakke partijen. Die staan niet gaan ze sponsors zoeken. Aan corrupte handelaars gaan ze sponsors zoeken. 3000 trui voor me. Wanneer ik ben gekomen, kijk je op dingen voor dit en dat geven. Zolang als er aan het draait zo, afvallen we dan pina. Onoptie op een alfabet. Het is wat minder waardig onderwijs. De man staat in China go just for. A mij voorop ja, a mij paya moro visto de China trakondre. As ref China to drai kopina i mars. Ano kopina yo kopina de preview sa ama pa hordon. Maar de hort uno chindon, de fura kondre money, de pai da moro di risco da trakondre di den chin. Ta tisti gelter om ensan. As ref China te konkur de kortis masa namaka. Somo harjo en son. Dus dan zijn we aan zo'n harde en zo. Dus ze proberen stiekem te solliciteren bij NDP. Omdat de boren naar alle partijen waren. Tegen NPS. NPS met reactoren. Zomaar met NPS strijken. Zomaar met NPS strijken. Het is hetzelfde zomaar. Laat is laat. Hoe vergeet dat laat is laat zijn van man. Dan maar slepen we ook aan NDP. Hoe vergeet het. Dama me bargi fene laat is laat. Ja dan? Dama go rokanga NDP. Sa amado in Srana. Amanda kabe de jungle commando. Ama bul ome boy, ama tir ome sma. No was mane berecht man. Maar den traman a kleur ja unu wa mus was strafu. Zeg de waarom? Oké, dan wat ik hier wat laatste one. En dat naar agrondrechten vraagstuk. Want we zien dat we 14 wetten in de assemblee. Hoe je het taki a vicepresident kiesa opdracht voor het agrondrechten vraagstuk. Maar als je taki de mij vet na trawet de mannen zet die agrondrechten vraagstuk. De mij tak over, maar ze gaan het niet doen. De mij kunt het vertragen. Ze gaan het niet doen.
Dit gooi van zogenaamd vice-president. Ja. Nee. Politiek, zolang je groeit in politiek versranang, alla sansa de met, kosama tak aisa tak na amo tak. Gurung sma de mai kisima no. Dus ma ontwikkel kies moro jaren dus ma ontwikkel dat de mai kisima na ninyo studie. Dat na pudes ma afberi di inama de tak desa. Ano ko sa damay pakita? Ini follow dem programa. Saya mesle ya follow tap TV. Da amay taki ye ala de studio of NDP. NDP abit via abi. Then to advance. Then to amoro for studio say for day dat den. De manong di NDP ko na alamang afwa radio station per day dat Israel. De ela fina congrega. Ja, maar... Dat de man win verkiezing. De man zit ook de nou doen boom. Je bent geen assembleelid. Wat? Je hebt niets gedaan. Je hebt nou een opbrengst. Je hebt president nou een issue. Nou een huis. Je hebt president in de voorjaren. Dat voor de man zoekt. Voor de man tang. In een luxe libi. Want het is een leven zo wanneer ze assemblee worden. Ze gaan niets voor je doen. Dus je vindt aqui, de inatensam de station voor si ben de na VAP. Ik bel je straks ervan. Ik ben bezig. Bel me later. Ja. Dus de station voor si be linier na VAP. Ja. En nu die NDP op want to partij sang NDP op toegaan drapen. Dan den trauma op probleem na dat ja. Dat je want tegen jullie. Wie is RTBN? Via vida. Waar staat ze in RTBN dan? Ja. Maar dat RTBN wang. Bijna 5 zetels in VAP regeren. En vast van de Marokko. A 5 jaar. RTBN. Nou een park, nou een radiostation. Sa is zetel in VAP. Maar Lembo. Nee, zetel in NDP. Lembo. E kari fico na insane. Je kan de VAP, je kan de zo aan mij nodig in die manier. Maar temluko RTBN, aan mij katraman toe, maar aan mij is zo'n zetel altijd die VAP. En aan mij leggen worden in de mama voor. Aan mij leerde me bijna sa dem taki. Omdat me volg aan mij Ganesh. Ganesh apres 3 zetel in VAP. A Mauro Cotranga in VAP. De man não compreende o hypocrite. Nesse de programa tap TV. Nesse ek bijna 3 TV de man en de ballo false news. Die mina fake. Dus dan zei je leerders maar ze gaan $700 krijgen. Je kan niet eens sociale geld betalen. Je kan niet eens kinderbijslag betalen. Dan ga je die mensen $750 een jaar geven. Niet eens sociale zakengeld kan je uitbetalen. Oké, we rond af. Ja, die juffrouws verhoging beloon. Alle die juffrouwen klagen verlaging. Daar zijn de mogelijkheden maar. Als is de mogelijkheden ja. Maar aan money verhoogd, dus maar bij morgen voor belasting, dus maar kan kunnen, nu kan je een meer brede lening doen. Dus als maar moet motor naar school, also kon je les, kon je dit op lening. Is het niet schandelijk? Een onderwijsminister, onderwijs dit. Meneer, next month of ding. Minister. De man doen next boy. Ina voor jaar die de man doen.
No one of the soort minister mogi wan nito. Soort one of them man. Nek de man de eerlijk, je hebt niet gewerkt. Je bent komen zitten. Je bent komen zitten een land te vernietigen. Junangai orga in Jandering, en volk is scheid. Volk is scheid. Dat heet dat gaat terug. Ja, maar hij was schuldig hier. Ja, stel naar die zin, stel naar dat hier. Naar terug met takkie. Naar terug met takkie. De man op de next, die jaar. Plus de man op de next, wie zie je de man 20 jaar? De man wil ook vooruit, maar onder het dansen vast. Het gaat hetzelfde blijven. Niet naar Bribi de man gezien. Oké. Juna Bribi in de VAP. Ja. Maar zij de mek de mij tampas, de man lai money. De man bij alle de chin blakke partij. Dat give me de man aan de man kan de kop. Tronstal voetbalclub. Er was een vereniging, danclub. Zo Mario de Bendel. Afvalak jadong, afvalak jalop pina. Ze houden van pinaren. $2000 een hele maand. $200 een hele maand wat je verwekt is. $200. $200 wat je verwekt is van me. We assembly staan net doen met is vrij wat. Vrij nyang, vrij drink, vrij telefoon, alles vrij. Zeide. Zeide, de mama is alles aan vrij. Dat uno moest pina. Van meneer Ramp die ne nyama boskoto dat meneer Ramp die ne sheng. Dat you so me money te see. Dens donya begi nyang. Dat je contact PV en consorum. Van je nyang begi boskoto. Nap afval yes donyang minister yes donya afval. Omdat je een voorraad onder het termijn. Dat je scoro. Dat om je afval. In deze jongen, mine was je nooit meer op de papastappen. Kamalek yogi wil ik nooit zien in de assemblee. De man dat hij anosma, de man dat hij no oroko gaat kondre. Waarom malek yogi kan de volk verketen worden? Suma mau verketen worden. Look van mij daar af. Dat temen tak konsandas mij kosme. Nine tak bon. Tak moro sanari kan ema wari. Oké, Grand Tangi Dodo. Te want to lees baka. Oké.